Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. We beginnen met het bericht levenslang voor 2 moorden op Seru Papaya. Dat heeft de rechter gisteren bepaald. Die heeft Cedrickson L., bijgenaamd Laiso Pipe, levenslang gevangenisstraf gekregen. En dat is volgens de rechter de enige optie, omdat deze man voor langere tijd uit de samenleving moet worden uitgesloten. Het gaat om 2 moorden. Er is één gepleegd op de nacht van 28 op 29 september 2022 en één op 19 mei 2023. Naast de aanklachten wegens moord werd hij ook beschuldigd van poging tot moord op leden van het arrestatieteam op 5 juli 2023, de dag van zijn arrestatie, omdat hij op hen schoot. De reden waarom de 2 moorden zijn gepleegd is omdat hij problemen had met zijn slachtoffers. Hij ging naar hun huizen en schoot hen met meerdere kogels dood. En beide keren was dat bij mensen die hij kende en die ook woonden in Seru Papaya. Protocolaire problemen bij bezoek Raad van State. Dat heeft de leider van de fractie van PNP, Rodmilde Lamonice Sidia, laten weten. Er zijn werkbezoeken geweest, onder meer van de vicevoorzitter van de Raad van State van het Koninkrijk, Tom de Graaf. Maar toen hij op bezoek kwam bij het parlement, zijn er aanzienlijke organisatorische en protocolaire tekortkomingen geweest. Klachten hierover zijn vanuit verschillende hoeken en belangrijke instanties binnen het land en het Koninkrijk geuit. Zo zegt Lamonice Sidia. Zo moest de vicevoorzitter van de Raad van State een half uur wachten voordat hij werd ontvangen. Het gaat om Tom de Graaf. En ook wil het parlementslid weten of het klopt dat zowel de voorzitter van de Koninkrijkscommissie als dienstplaatsvervanger afwezig waren bij de aanvang van dit bezoek van dit hoge orgaan. Ze wil weten waarom en hoe kan worden voorkomen dat in de toekomst weer dergelijke protocolaire blunders gaan plaatsvinden bij hoog bezoek uit het Koninkrijk. Eisen van 3 tot 7 jaar voor jonge overvallers. Dat heeft het Openbaar Ministerie gisteren geëist. Het gaat om 3 personen, 2 van 21 en 1 van 26. Zij overvielen op 20 augustus 2025 een groep toeristen met de bedoeling hun auto te stelen. Het plan liep mis toen een vrouwelijke politieagent in Burger de groep tegenkwam en die uiteindelijk schoot op 1 van hen. Daardoor is 1 van de 4 overvallers omgekomen. Maar het Openbaar Ministerie zegt dat de andere 3 daadwerkelijk achter slot en grendel moeten worden opgesloten. Er zijn 2 straffen van 3 jaar en 1 van 7 jaar geëist. Volgens de officier van justitie hebben deze jongeren grote onrust veroorzaakt bij veel mensen, in het bijzonder bij de toeristen die de schrik van hun leven opliepen, maar ook bij de politieagent die moest ingrijpen en inmiddels onder speciale behandeling staat van een neuropsycholoog in Nederland. Deze agenten zal niet meer dezelfde zijn als voorheen en ook de toeristen hebben een enorme shock gehad toen ze werden overvallen en daarom deze hoge eisen. Ruwe Zee verhindert strandbezoek. Mensen die van plan waren gisteren naar het strand te gaan, en dat waren er nogal wat, die konden dat niet doen. Vooral bij de stranden bij Bandabau, omdat de zee nogal onstuimig was. Hoge golven die tegen de kust sloegen. Sommige van de stranden zijn beschadigd door de grote hoeveelheid stenen en puin die is aangespoeld. Er was al code geel afgekondigd voor gisteren en eergisteren. Maar het geeft in ieder geval aan dat het ook een flinke schade heeft veroorzaakt. Ook het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur laat weten dat er schade is ontstaan. De hoge golven zijn trouwens een gevolg van een koude front. En dat heeft ertoe geleid dat het ruwer is op zee dan normaal. Werkbezoeken van ministers. De minister van Economische Ontwikkeling, Roderick Middelhoff, is in Nederland. Hij is daarbij aanwezig bij de vertoning van een film. Het gaat om een film die tijdens het Rotterdam Filmfestival wordt zijn première beleefd. Het gaat om de film Horsepower, een Curaçaose film met Curaçaose jongeren in de hoofdrol. En de eerste keer dat
een Curaçaose film in dit prestigieuze filmfestival in première gaat. En zijn bezoek van de minister is in het kader van een werkbezoek gericht op het stimuleren van de creatieve economie, in het bijzonder de filmindustrie. En mevrouw America Francisca, de minister van SOAW, is van 2 tot en met 9 februari in Genève. Daar neemt ze deel aan de dialoog met het Comité on the Elimination of Discrimination Against Women van de Verenigde Naties. En de ministerraad heeft ook bekendgemaakt dat Tarien Boekhout, de minister van Gezondheid, van 29 januari tot 1 februari op Aruba was. Daar nam hij deel aan de Common Good Conference. We hadden daar eerder deze week aandacht voor, onder meer met een interview met Mike Eeman, die bij een podcast van de Common Good conferentie aan het woord was. En oud-premier Balkenende, die ook op bezoek was daar. Kustwachthelikopter evacueert man van passagiersschip. Dat gebeurde gisteren. Het Maritiem Operatiecentrum van de Kustwacht kreeg een melding dat een passagiersschip dat nabij Bonaire voer om assistentie vroeg voor een passagier. Een 37-jarige man met de Duitse nationaliteit had een hartaanval gekregen. De kustwachthelikopter is ingezet en de patiënt werd aan een gereedstaand ambulancepersoneel overgedragen voor verdere zorg. Dus op die manier kon de man goed behandeld worden. En dan zagen we nog een grote groep honden op grote knip. Dat gebeurde toen de fotograaf aan het rondrijden was en te kijken hoe het met de stranden ging. Maar er ging om meer dan 20 honden, allemaal zwerfhonden. Bij meerdere gelegenheden is contact opgenomen met Politour om de situatie aan te pakken. Maar tot op heden is er geen actie ondernomen. Politour heeft toegezegd contact op te nemen met de betrokken instanties om deze honden op te laten halen. En sowieso is het aantal honden dat op het strand momenteel is zorgwekkend, zo schrijft de Extra vandaag. Wij gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Bida te mobilier. Ibo merece maneira mais fácil para atender boa assunto na bancário. Com a app novo de Banco de Caribe, tudo consta na boa alcance. Login fácil, hace transferência rápido e bo saldo sempre na mão. Tudo em solo aplicação. Descargue for the App Store of Google Play, registrar em diz algum passo e começar a explorar a world. Rápido, seguro e desenhar para quadra com boa necessidade. Banco de Caribe. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen op Curaçao, want het Duo Servicekantoor en e-learning op Curaçao krijgt vervolg. Dienstuitvoering onderwijs, beter bekend als DUO, zette in het voorjaar van 2025 met succes 2 proeven op Curaçao op. Er werd een servicekantoor op het eiland geopend en middelbare scholieren konden via een e-learning kennis maken met praktische zaken rondom studeren in Nederland. Beide proeven blijken effectief en krijgen daarom een vervolg. En het is belangrijk om op die manier aankomende studenten te helpen goed voorbereid aan hun studie in Nederland te beginnen. Het probleem van mensen die vol goede moed daar naartoe gaan, maar uiteindelijk iets krijgen wat ze niet hadden verwacht of in contact komen met problemen die ze niet hadden voorzien en daardoor de studie niet kunnen afmaken, is groot geweest in de afgelopen jaren. En er wordt hard aan gewerkt om dat te voorkomen, zodat de gemotiveerde studenten die daadwerkelijk naar Nederland gaan, makkelijker hun studie kunnen afronden. Dat is voor de studenten beter, dat is voor Curaçao beter, dat is voor iedereen beter. Dus een goede voorbereiding, daar wordt in geïnvesteerd. Dan gaan we naar Bonaire toe. Succesvol pilotjaar Familia Fuerte krijgt vervolg. Na een succesvol pilotjaar in 2025 is besloten het project Familia Fuerte voor te zetten in 2026.
Dit is een project waarbij in het Mental Health Caribbean, het expertisecentrum Onderwijs Zorg Bonaire en Zorg en Jeugd Caribisch Nederland en Centro Accesso samenwerken. Het richt zich op het ontwikkelen van een nieuw hulpverleningsaanbod voor gezinnen op Bonaire die te maken hebben met meerdere en samenhangende uitdagingen. Het is een pilotjaar geweest en op die manier kon er goed hulp worden geboden. Soms moesten kinderen daadwerkelijk even het huis uitgeplaatst worden om de problemen zo goed mogelijk op te lossen. Maar het gaat erom dat er op een betere manier met de problemen op Bonaire kan worden omgegaan. En daarom wordt het project verder gezet. Dan gaan we naar iets heel anders. Maar Sint Maarten profileert zich onder meer als een Girls Island. Girls Just Wanna Have Fun Island. Je kunt natuurlijk naar Sint Maarten toe voor de mooie stranden, voor de casino's, voor het eten, voor de natuur. Er zijn heel veel mogelijkheden. Maar de overheid heeft nu ook een video gemaakt. Girls Just Wanna Have Fun and Unforgettable Memories. This is your ultimate girls trip inspiration. Ja, ik vond het bijzonder. Ik ga u nu de video laten zien. Het duurt geloof ik 2 minuten. Waarbij Girls Just Wanna Have Fun te zien is op Sint Maarten. Girls, they wanna have fun. Welcome to St. Martin, the ultimate tropical escape, where the sun kisses your skin, the ocean sparkles just for you, and every moment is a chance to create unforgettable memories. Get ready for sun-soaked days, sizzling nights, and endless adventure. Here, girls just don't dream of having fun. It simply unfolds naturally. Girls just wanna have fun. Let our island magic take over as your dream getaway begins. Slip into your bikini, slather on the sunscreen, and get ready to turn heads on our pristine paradise beaches. Savor the flavor of St. Martin, where every meal is an experience. Our island's culinary scene is legendary, blending tradition, innovation, and island flair. Indulge in fresh seafood, bold spices, and mouth-watering dishes that tell the story of this Caribbean paradise. As the sun sets, dive into St. Martin's vibrant nightlife. Feel the rhythm, soak in the colors, and embrace the joy of our island. Every night invites you to live boldly, laugh freely, and dance like there's no tomorrow. Join the fun as you explore stunning landscapes, embark on thrilling tours, and dive into unforgettable adventures. With every laugh, every experience, making memories that will last a lifetime in this Caribbean haven. When an island steals your heart, why not leave a mark? Some memories fade, but some stay with you forever. En dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want de Venezolaanse interim-president heeft Spaanse en Franse oliedirecteuren ontmoet. Het gaat snel in Venezuela. Na de actie van Amerika op 3 januari, waarbij Nicolás Maduro is weggehaald en in een gevangenis in Amerika is geplaatst samen met zijn vrouw, zijn er heel veel ontwikkelingen. Het gaat ook om de samenwerking tussen Venezuela en Amerika. Maar nu heeft de Venezolaanse staatsoliemaatschappij PDVSA meegedeeld dat interim-president Delcy Rodríguez een ontmoeting heeft gehad met leidinggevenden uit de olieindustrie van het Spaanse Repsol en het Franse Maurel y Prom. Dat is een maand nadat de Verenigde Staten Maduro hebben afgezet. In 2 verklaringen die op Telegram werden geplaatst, zei PDVSA dat Rodríguez gesprekken voerde met Repsol om de energiesoevereiniteit van het land te versterken door respect en win-win samenwerking en met het Franse bedrijf om strategische allianties te consolideren die de energieproductiecapaciteit van het land versterken. Beide bedrijven zijn al actief in Venezuela via joint ventures met de PDVSA, maar er zijn nu meer mogelijkheden voor buitenlandse oliebedrijven om daadwerkelijk aan de slag te gaan in Venezuela. Het gaat daarbij niet alleen om Amerikaanse bedrijven, maar dus ook om Europese bedrijven. We houden het voor u in de gaten, net zoals we al het nieuws voor u in de gaten blijven houden. En we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.